trek met je plek. Dag meneer. Dag bankdirecteur. Filmpjes heb ik gezien. Heel leuk hè. Ik heb er nog een paar. Ik straks heb eentje ook... van een merchant banker van Monty Python. Ja? Monty Python? Ja, ja, Monty Python is de bril sowieso. En dan zo vliegen. Ja, maar is, voor Monty Python blijf ik briljant. Eens in zoveel tijd kijk ik, het zit in de jaren 70 gewoon. Maar het is, ja, het is ook wel steeds al. Ja. Ja, het lijkt me misschien ook wel wat aan de hand met het apathische karakter van zaken. Ja, maar je hebt natuurlijk de, je hebt de 60's, die opgegeven erbij. Ik vind de 60's wel een hele fascinerende periode, want er ging heel veel over verandering. Maar dat ik ken door echt Burning Man veel mensen die ook echt in de 60's dingen gedaan hebben. Ja. Burning Man is ook echt voortgekomen daaruit. Maar dat je denkt, ja, Hunter S. Thompson had op een gegeven moment briljante zin. He climbed up a hill and he could see the still the mark where the wave of the 60's crashed and rolled back into the sea. Want je hebt dat tune in, turn on, maar dan had je ook drop out. Zo van, ja, fuck die maatschappij, ik wil er niks mee. Maar dat maakt het dus ook krachteloos. Dus heb ik heel lang gedacht, ja, je moet dus wel die maatschappij... Maar aan de andere kant, misschien is er toen al een zaadje geplaatst, een plant dat gewoon toen nog niet rijp was. Maar dat ervoor zorgt dat er nu wel dingen kunnen gebeuren. Ja, ik geloof echt maar dat zie ik nu dus steeds aan weer. Dat ik denk, het was zonder dat, wat alle dingen die ik nu doe en een heleboel andere dingen, hadden gewoon niet kunnen gebeuren. En het heeft gewoon 50 jaar. Alleen nu is het dus echt voor, ja, ik ben dus heel... Ja, maar grappig is dat ik weer heel anarchistisch altijd ingesteld. Ik voel mij nu dus extreem thuis. Dus ik merk dat er in één keer een periode is waar je als gewoon persoon buiten de machtsstructuren heel veel voor elkaar kan krijgen. Ja. En dat kon toen eigenlijk niet. En dan had je toen inderdaad als reactie van, ja, fuck it, wij zijn weg. Maar nu hoef je niet meer out of there te zijn, out of here, want je kan gewoon wel wat doen. Goed, voordat Jan zijn verhalen vervolgt, Dadara. Nemen wij afscheid van Dadara, maar nogmaals, die zien wij morgen om 4:30 terug. Voordat Jan zijn verhaal vervolgt, heel kort even kijken of hier aan uw tafels iets is gezegd over bij welke diensten zijn empathie en wederkerigheid nou belangrijk en waarom dan? En ik zou 1 of 2 mensen willen uitnodigen om even kort hun licht daarop te schijnen voordat Jan verder gaat. Aan wie zou ik de microfoon mogen geven? Nou, ja, we hebben het erover gehad. En je zou de vraag bijna kunnen stellen bij welke diensten zijn ze niet belangrijk. Want er is altijd wederkerigheid, het is altijd een dubbel belang. Het punt is alleen van dat... denk ik, er vaak een tijdspanne tussen zit van voordat je kunt zien van dat het belang wederkerig is. En vandaar denk je van dat het eenzijdig is en doe je je ding. Ja. Maar er zijn ook spreekwoorden voor. Maar van het is, volgens mij bij alles is er uiteindelijk een wederkerig belang. Want je maakt deel uit van hetzelfde systeem. Dat is in ieder geval een vrije vertaling van onze dialoog. Heel positief. Nadrukkelijk vanuit het systeemperspectief kijken. Heel erg... glas al vol gedacht. Dank je. En nog een ander perspectief van iemand anders? Een andere blik op welke diensten daarin... Nee, ja, wij kwamen er niet helemaal uit.
Ben, als ik niet goed zeg, dan moet je het zeggen. Hè? Maar we hadden het ook over kosten. Had het idee, empathie kost geld. Of in ieder geval, als je bereikbaar wil zijn, dan moet je meer mensen erop zetten. Meer mensen, voor empathie heb je mensen nodig. Meer mensen moet je meer monden voeden. Meer monden voeden wordt allemaal duurder. Dat was een beetje, zeg het zo goed? Ja. Oké. Okay. Dat is mooi in balans, een glas half leeg. Empathie kost geld. Dat is een hele mooie balans die ik hier zie. Van, dit was wat positiever en daar wat meer op de kosten gelet. Van alles wat je doet om de service te verhogen, kost uiteindelijk ook geld. Ik denk dat allebei waar zijn. Nou ja, wat je natuurlijk krijgt is vanuit clichés. Voordat je verder gaat, jij zei er was er nog één. Nog eentje? Annelies, ga je gang alsjeblieft. Ja, maar nu weet ik het niet meer. Het was net ik. Nee, ik ben hem echt kwijt. Maar ik denk dat met empathie heb je altijd nodig als je service wil doen. Dus als je servicegericht bent, heb je van nature empathie. Punt. Nog dichterbij? Ja. Klinkt zo raar. Klinkt zo hol. Okay. Empathie heb je... Hier is de gedachte. Als je een klant of een vriend of een buurman, het maakt niet uit. Als je wilt dat dat doorgaat of dat die terugkomt als klant. Of dat je relatie doorgaat met de buurman. Dan heb je empathie en wederkerigheid überhaupt nodig. Anders gaat het niet werken. Sorry, dat is een beetje een goedkoop grapje. Heb je een relatie met de buurman? Nee, maar ik snap hem wel. De figuurlijke buurman. Je buurman. Iedereen is onze buurman. Nee, dat klopt. Ik ben het helemaal eens. Maar we hebben natuurlijk te maken met hardnekkige clichés. En waar rook is vuur. En clichés, zoals wij weten, zijn altijd gebaseerd op een deel waarheid. Dus je hebt een systeem en dat systeem kan zichzelf behoorlijk in de wielen rijden of kan gewoon ontsporen. En dan krijg je films daarover. Dat wordt het spannend, wat ook weer de aandacht trekt. Want ik denk dat heel veel mensen de financiële sector best saai vonden, tot ze zelf er bang van werden van oei, hier gebeurt toch wel heel veel dat dicht bij huis kan komen. Die film was al lang uit. Ik wil nu even een clipje tonen, ze komt uit de 70s en ik vind het toch wel grappig hoe we 40 jaar later dit nog steeds herkennen. Het is van Monty Python. Hallo? Ah, Mr. Victim, yes, I'm glad to say that I've got the go-ahead to lend you the money you require, yes? We will, of course, want as security the deeds of your house, of your aunt's house, of your second cousin's house, of your wife's parents' house, and of your granny's bungalow. And we will, in addition, need a controlling interest in your new company, unrestricted access to your private bank account, the deposit in our vaults of your three children as hostages, and a full legal indemnity against any acts of embezzlement carried out against you by any members of our staff during the normal course of their duties. Now, I'm afraid we couldn't accept your dog instead of your youngest child. We would like to suggest a brand new scheme of ours under which 51% of both your dog and your wife pass to us in the event of your suffering a serious accident. Fine, no, not at all. Nice to do business with you. Miss Godfrey, could you send in Mr. Ford, please? Now, where's that dictionary? Ah, yes, here we are. Yeah. Inner life. I got inner life. Go in. Mr. Ford, isn't it? That's right, yes. How do you do? I'm a merchant banker. Oh, how do you do, Mr.? I forget my name for the moment, but I am a merchant banker. Well, I wondered whether you'd like to contribute to the orphan's home. Well, I don't want to show my hand too early, but actually here at Slater Nazi, we are quite keen to get into orphans, you know, developing market. What sort of sum did you have in mind? Well, you're a rich man. Yes, I am. Yes, yes. Very, very rich. Quite phenomenally wealthy, yes, I do. I do earn the most startling quantities of cash, yes. Quite right. You're rather a smart young lad, aren't you? Do with someone like you to feed the pantomime horse. Very smart. Thank you, sir. Now you were saying I'm very, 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 very rich. So, how about a pound? A pound?
yes, I see. Now, this loan would be secured by the... It's not a loan, sir. What? It's not a loan. Ah. You get one of these, sir. It's a bit small for a share certificate, isn't it? Look, I think I'd better run this over to our legal department. If you could possibly... Oké, ik ga hier even mee ophouden. Dit gaat nog een tijdje door. Uiteindelijk verdwijnt de man in een kuil in de grond nadat John Cleese een hendel trekt. Waar het eigenlijk op neerkomt is dat hij helemaal niet het idee van een gift, iets dat je geeft, snapt. Hij is een zakenbankier en daar knelt het schoentje. Dan kan je opnieuw terug, en dat is een beetje terug naar het begin van mijn, want jullie vragen nu af wat heeft dit met biologie te maken, maar ik wil even dit filmpje contrasteren met onderzoek naar fairness. Wat vinden wij fair? Wat vinden apen fair? Laten we het daarbij houden. En jullie mogen zelf de conclusie trekken. Maar dit filmpje heeft me heel erg getroffen. Dit zijn kapucijnapen en jullie horen weer Frans de Waal aan het woord. En dit is een onderzoek, dat is 10 jaar oud, ondertussen gedaan met heel veel andere dieren. Hij legt het ook zelf uit. Jullie horen Frans de Waal. So, a final experiment that I want to mention to you is our fairness study. And so this became a very famous study, and there's now many more, because after we did this about 10 years ago, it became very well known. And we did that originally with capuchin monkeys, and I'm going to show you the first experiment that we did. It has now been done with dogs, and with birds, and with chimpanzees. But with Sarah Brosnan, we started out with capuchin monkeys. So what we did is we put 2 capuchin monkeys side by side. Again, these animals, they live in a group. They know each other. We take them out of the group, put them in a test chamber. And there's a very simple task that they need to do. And if you give both of them cucumber for the task, the 2 monkeys side by side, they're perfectly willing to do this 25 times in a row. So cucumber, even though it's really only water in my opinion, but cucumber is perfectly fine for them. Now, if you give the partner grapes, the food preferences of my capuchin monkeys correspond exactly with the prices in the supermarket. And so if you give them grapes, it's a far better food, then you create inequity between them. So that's the experiment we did. Recently we videotaped it with new monkeys who had never done the task, thinking that maybe they would have a stronger reaction, and that turned out to be right. The one on the left is the monkey who gets cucumber. The one on the right is the one who gets grapes. The one who gets cucumber, note that the first piece of cucumber is perfectly fine. The first piece he eats. That is the task. Then she sees the other one getting grape, and you will see what happens. So she gives a rock to us, that's the task. And we give her a piece of cucumber and she eats it. The other one needs to give a rock to us. And that's what she does. And she gets a grape. And she eats it. The other one sees that. She gives a rock to us now, gets again cucumber. She tests a rock now against the wall. She needs to give it to us. And she gets cucumber again. So this is basically the Wall Street protest that you see here. Hey, ik kan begrijpen, ik werk bij een bank, ik vind het een geweldig filmpje. En wat ik eigenlijk nog mooier vind, is dat die ene aap gaat echt zijn steen testen. Hij gaat het even, dat zie je niet heel goed, dat gebeurt buiten beeld. Maar hij gaat even met die steen tegen de kooi tikken. Omdat hij zichzelf wil overtuigen van, ja, is het de steen? Ik geef die steen, ik krijg komkommer. En ik wil druif, net als die andere. Ik geef ook een steen. Dus dat vind ik zelf persoonlijk redelijke evidence over de biologische roots van alle gevoelens die we hebben met betrekking tot ongelijkheid en fairness. Maak zelf je conclusies. Ik ben geen wetenschapper, maar ik vond hem behoorlijk sterk en amusant. Nu maken we een behoorlijke sprong. Nou, zoals ik zei, ik werk voor een bank. En dan, hoe kan je werken aan innovatieve en duurzame diensten? En welke lichtpunten wil ik hier met jullie delen? Waar het eigenlijk om gaat, is dat je een sector hebt die een systeem heeft, die als opdracht heeft om zijn eigen rotzooi binnen te houden. En dat zie je op heel veel
momenten tegelijkertijd in de maatschappij. Ik ben zelf een fietser, woon in Amsterdam. Ik hou van fietsen, maar ik hou niet van brommers. En de enige regel die ik hoop die ze gaan doen, en daar gaan heel veel vrouwen niet zo dol op zijn, maar is dat ze een helm moeten dragen en dat ze op de weg moeten rijden. Want dan kan ik rustig fietsen. Maar dat zie je zelf terug bij systemen. Systemen moeten hun eigen uitstoot consumeren en verteren en niet daar de anderen mee lastigvallen. Dat is ook zo met de financiële sector. Nou ja, dat heeft tot protesten geleid. Frans de Waal maakt een mooie kwinkslag op het einde van het filmpje. Maar het is natuurlijk gewoon een realiteit dat ook op het Beursplein te Amsterdam de oproep voor een meer sustainable of houdbare financieel systeem is gedaan. En hoe ik daarnaar kijk is dat je met z'n allen in zo'n financiële crisis, dan kun je eigenlijk als je daar in de financiële sector werkt, kun je best zeggen van ja, ik heb zelf geen boter op mijn hoofd. Ik heb gewoon gedaan wat ik op dat moment dacht dat mijn taak was. En dat kan kloppen, want je kunt gewoon je taak goed uitvoeren, terwijl in het algemeen het systeem niet klopt. Maar daarom is het belangrijk om te blijven denken als medewerker van een grote organisatie. En ook dat je beseft van een organisatie is gewoon een collectie van mensen die samen een bepaald doel nastreven. En daar heb je een bepaalde openheid van geest voor nodig om tot een hoog genoeg niveau te komen van organisationele intelligentie, zoals we dat noemen. Een van de dingen die je dan tegenkomt is dat je moet bekijken van hoe verdienen wij ons geld. Dan kom je in je business model terecht. Dit boek is door velen die het beter kennen dan ik aan mij aangeraden. En zij beweren dan altijd van ja, iedereen zou dit op zijn bureau moeten hebben. Want hier kun je echt in lezen van hoe je kunt nadenken over hoe je geld verdient en hoe dat een duurzaam model kan zijn met alle stakeholders aan boord. Dus dit is een aanrader. Dan zie je voorbeelden binnen zo'n bank die win-win-win-win gaan vertegenwoordigen. En ik wil er eentje, ik wil er eigenlijk drie of vier met jullie delen, maar dit is er eentje. We moeten energie besparen, hangen hier niet, maar hangen miljoenen TL-balken in Nederland. Dat kan beter. Een bedrijf uit Eindhoven, Philips, die heeft een...